Op 6 juni 1944 landden de geallieerde troepen op de kust van Normandië. Het is D-Day en de bevrijding van West-Europa is dan begonnen. Op 13 en 14 augustus landt daar de American 7th Armored Division, de 7e Amerikaanse panzerdivisie, bijgenaamd de Lucky Seventh. Maar hun missie in Nederland zal hen geen geluk brengen. Dit is het verhaal achter hun missie en de gevolgen daarvan voor de Peel en Maastreek. Hier Radio Oranje, de stem van strijdend Nederland. Hier volgt, luisteraars, de tekst van een boodschap die de geallieerde opperbevelhebber generaal Eisenhower heeft gericht tot het bezette West-Europa. Troepen van het geallieerde expeditieleger zijn hedenmorgen geland op de Franse kust. Na de deels mislukte operatie Market Garden, de slag om Arnhem, blijft er voor de geallieerden in deze regio niets anders over dan een smalle corridor. Een corridor die zich uitstrekt van de Belgische grens tot net voorbij Nijmegen. Maar een corridor die aan weerskanten bedreigd wordt door Duitsers. Maarschalk Montgomery wijzigt nu zijn plannen en wil nu vanuit het gebied onder Nijmegen Duitsland binnentrekken. Eerst moet dan wel de rechterflank van de corridor worden veroverd. Kern van die flank is het bruggenhoofd Venlo. Een Duitse verdedigingslinie aan de westzijde van de rivier de Maas tussen Sambeek in het noorden en Venlo in het zuiden. Een combinatie van opgerichte verdedigingswerken en natuurlijke hindernissen zoals het Peelkanaal en het Durneskanaal. Daarachter liggen nog de brede, ontoegankelijke veenmoerassen van de Peel. Dit gebied moet door de geallieerden worden omzeild en dat kan alleen vanuit noordelijke of zuidelijke richting. Een aanval vanuit het zuiden betekent een noodzakelijke verovering van de twee kanalen. Maar omdat in het noorden al een deel van het Peelkanaal in geallieerde handen is, kiest men voor een noordelijke aanval. En die aanval moet dan beginnen bij het dorp Overloon. Marshal Montgomery geeft de hele oostkant van de corridor die gecreëerd is door de aanval van Market Garden aan de 8e korps. Alleen dat is niet groot genoeg om dat hele gebied te kunnen bestrijken. Die krijgen weer steun van de Amerikaanse 19e korps en ook die hebben weer hulp nodig. Die roepen de hulp in van de Amerikaanse Lucky Seventh. Die worden vanuit Metz naar Nederland gestuurd en eigenlijk zodra ze aankomen worden ze in de strijd geworpen. De 7th Armored Division bevindt zich op dat moment in Frankrijk, in de buurt van de stad Metz, als onderdeel van de legermacht van generaal Patton. De divisie heeft sinds de aankomst op de Normandische kust en tijdens de missie in Frankrijk in die eerste 3 weken weinig tegenstand gekend of slachtoffers moeten betreuren. Maar wie of wat is deze divisie nu eigenlijk? Waar komen ze vandaan?
In maart 1942 ging de 7e Amerikaanse Panzerdivisie in training in Camp Polk, Louisiana. En toen stonden ze onder het bevel van majoor-generaal Alvin Gillam, commandant van de 3e Panzerdivisie. Toen de training was afgelopen, gaf Gillam een speech ten opzichte van al de mannen van de 7e Panzerdivisie. En hij zei toen in die speech: jullie mannen van de 7e hebben geluk gehad dat jullie met de 3e Panzerdivisie getraind hebben. En het geluk gehad dat jullie mij als bevelhebber hebben gehad. En sinds toen was het de Lucky 7th en hebben ze de naam gehouden. Het heeft dus niets te maken met de gemakkelijke opmars door Frankrijk zoals vaker beweerd wordt. De eerste jaren is een periode van zware training en de voorbereiding op hun uitzending. Op 7 juni 1944, de dag na D-Day, vertrekt de divisie naar Europa. De divisie bestaat uit 3 combat commands. A, B en de reserve command R. Iedere combat command bestaat uit een tank en een infanteriebataljon. Alles bij elkaar bestaat de hele divisie uit zo'n 14.000 man. Na aankomst in Normandië in augustus 1944 volgt een zegentocht door Frankrijk waarbij steden als Chartres, Verdun en Reims worden bevrijd. Pas na 3 weken, in de nacht van 8 september tijdens de oversteek van de rivier de Moezel, ontstaan de eerste grote verliezen voor The Lucky Seventh. De verplaatsing van de Lucky Seventh van Metz naar Brabant heeft slechts 2 dagen in beslag genomen. Een enorm tempo. Maar die geboden haast heeft de divisie een nadeel bezorgd. Er is geen tijd geweest om de verliezen die geleden zijn in Frankrijk weer aan te vullen. Wel zijn de nodige officieren vervangen omdat ze sneuvelden of incapabel bleken te zijn. Combat Command B is dan al aan zijn 4e commandant in 1 maand tijd toe. Combat Command R zelfs aan zijn 8e commandant binnen 1 maand. Behalve personele tekorten zijn er ook munitietekorten. Rekening houdende met deze situatie, het opgedragen tijdplan en met de ingeschatte tegenstand, stelt generaal Sylvester een eenvoudig aanvalsplan op. Combat Command E opent vanuit Oplo en Stevensbeek en moet optrekken naar Overloon. Combat Command B opent vanuit Sambeek en moet via Fortum en Mullum optrekken naar Overloon en Vierlingsbeek. Combat Command R is stand-by. Daarnaast zal de aanval worden ondersteund door Amerikaanse artillerie en Britse en Amerikaanse luchtstrijdkrachten. Nog steeds gaan de Amerikanen ervan uit dat de strijd snel gestreden zal zijn. Op grond van verkregen informatie gaan de Amerikanen ervan uit dat deze operatie binnen 2 dagen geklaard moet zijn. Het blijkt echter een grote misrekening. De Amerikanen maken zich helemaal geen zorgen, want op papier in ieder geval hebben ze iets van 14.000 man tot beschikking. Terwijl de Duitsers volgens de inlichting van de Britten maar 2.000 man hebben. Met andere woorden, voor hun is het een piece of cake en ze maken het voordat ze de aanval beginnen al plannen om op te rukken naar Keulen. Amper nadat ze 4 uur waren aangekomen, is de 7e meteen de aanval ingezet. Terwijl de meeste manschappen en materiëlen, die waren nog in Margraten. Verkenningseenheden, ja die hadden ze, zelfs goede. Maar die werden er niet voor ingezet. Die werden gebruikt als flankbeveiliging. Ten slotte hadden ze al informatie gekregen. Ja, en die was niet helemaal juist gezien de tegenstand die ze later tegenkwamen.
In de Peel-regio worden de Duitse troepen aangevoerd door generaal Hans van Opsvelde. 86e korps bestaat uit twee divisies en een kampfgroepen. Die is vernoemd naar kolonel Erich Walter, die daar de leiding over heeft. De kampfgroepen van hem bestaat voor een belangrijk deel, van die troepen bestaat uit de 107e Panzerdivisie, bestaan uit Panthertanks, dat zijn echt een van de beste tanks uit de Tweede Wereldoorlog. En die moeten de zwakke plek in de Brukkenkop, Venlo, moeten die verdedigen. En dat is het gebied precies bij Overloon en Venray. Voorafgaand aan de aanval voerden de Amerikanen zelf geen verkenningen meer uit. Ze vertrouwden erbij volledig op de informatie die ze van de Brit hebben ontvangen. En dat hadden ze beter niet kunnen doen. Want terwijl de Amerikanen ervan uitgaan dat ze te maken krijgen met slechts 2000 Duitse manschappen, is de werkelijkheid heel anders. Het zijn er liefst 15.000. In de nacht van 25 op 26 september, dezelfde nacht als waarin de Lucky Seventh haar lange tocht van Frankrijk naar Nederland begint, wordt het dorp Overloon voor het eerst geconfronteerd met het naderende oorlogsgeweld. Die nacht vallen de eerste granaten in het dorp, waarbij enkele huizen worden vernield. Ook wordt de kerktoren beschoten. De volgende twee dagen wordt het dorp geteisterd door beschietingen. Op woensdagmiddag 27 september besluit de Duitse legerleiding dat het onverantwoord is om de bevolking in de vuurlinie te laten liggen. En verordeneren dus de evacuatie. Overloon moet evacueren, maar ook Vierlingsbeek, Fortemullum en Groeningen. De mensen krijgen een half uur de tijd om hun spullen bij elkaar te pakken en moeten dan naar verzamelplaatsen bij Holthees, Maasheest en Smakt. Op enkele inwoners na die pertinent weigeren te vertrekken, komt er een enorme volksverhuizing op gang. Ruim 1300 Overloners lopen die dag richting Holthees. Het probleem is alleen dat Holthees ook in de oorlogslinie komt te liggen. En vandaar moet men verder trekken op maandag 2 oktober 1944 richting Venray, Noord-Limburg, in de stromende regen. Venray wordt overspoeld door ruim 8000 vluchtelingen. En Overloon is een spookdorp, wachtend op wat komen gaat.
De Amerikaanse aanval op Overloon start op zaterdagmiddag 30 september 1944 om 12:15 middags. En het moet snel gaan. Voor middernacht wil men al in de buitenwijken van Venlo arriveren. Maar het slechte weer is een slecht voorteken. Het is echt noodweer. De ene hoosbui naar de andere hoosbui die plenst over de soldaten heen. De velden waren drassig, infanteristen kwamen heel moeilijk vooruit. Aan de linkerlaars 3 kilo klei, aan de rechterlaars 3 kilo klei. En het was geen doen. Tanks, ja, daar was helemaal geen beginnen aan. En daartegenover die Duitse manschappen, ja, die zaten stevig ingegraven. Dus die konden die jongens goed opvangen. Ook de Amerikaanse Sherman tanks hebben grote problemen vooruit te komen. En omdat ze gedwongen zijn verharde paden en wegen te volgen, omdat bermen en velden te drassig zijn, zijn de tanks een makkelijke prooi voor het Duitse anti-tankgeschut. Ten tijde van de aanval op Overloon werden de tanks wel bijna gedwongen om de verharde paden te gebruiken, vanwege de slechte weersgesteldheid, hoosbuien, enorme regenval. Tijdens de opmars door Frankrijk in juni, juli en augustus had de 7e daar minder problemen mee, omdat het daar het terrein, vanwege het betere weer, veel beter te gebruiken was. Dit was in Overloon absoluut niet zo. En daarom was men eigenlijk wel verplicht om de verharde paden te gebruiken. In Fort en Mulhem is er een slechte afloop geweest, omdat de 7e Panzerdivisie gedwongen was om de verharde wegen te gebruiken. Het terrein was dus veel te slecht. En dat is een van de redenen geweest dat er zo'n slechte afloop in Fort en Mulhem is geweest. Het is een drama. De Duitse vuurkracht is superieur. De ene na de andere Sherman tank wordt kapot of in brand geschoten. Veel tankbemanningen kunnen hun tank niet op tijd verlaten en verbranden levend in hun Sherman. Uiteindelijk besluiten de overblijvende Shermans zich terug te trekken. De Amerikaanse aanval is ten einde en heeft slechts een half uur geduurd. Nog voor de zon opkomt, plaatsen Duitse infanteristen van de 107e Panzerbrigade een tegenaanval. Maar ze stuiten op de Amerikaanse verdediging. Ook op andere plaatsen gaan de Duitsers in de aanval. Toch zijn het de Amerikanen die op deze zondag een paar honderd meter terreinwinst boeken. Maar ten koste van een hoge prijs. Alleen al 14 Sherman tanks gaan verloren. De Amerikanen beseffen nu steeds meer dat het helemaal geen simpele klus is. De volgende dag roept generaal Sylvester dan ook de hulp in van de Britten. Zo verkrijgt hij een enorme vuurkracht en dat moet de doorbraak opleveren. Ingegraven in de zachte bodem, soms tot hun knieën in het water, schieten de artilleristen in slechts 2 minuten tijd maar liefst 1500 granaten af op het dorp Fort en Mulhem en een bos bij Overloon genaamd de Britter. Vervolgens gaat Combat Command B in de aanval, dat is in het noorden richting Fort en Mulhem. Die aanval lukt in zoverre dat ze Fort en Mulhem kunnen bevrijden, maar daar houdt het ook mee op. Combat Command E gaat in zekere zin dwars door de bossen recht op Overloon af. Die vallen de Duitsers aan, overvallen ze in hun schuttersputjes. Dat is een enorm gevecht, echt met hand tegen hand, bajonet tegen bajonet. Maar uiteindelijk worden de Amerikanen teruggedreven. Combat Command B was niet in staat om Overloon in te nemen. Daarom werden deze teruggetrokken en vervangen door Combat Command R, Reserve. Deze hebben aanvallen uitgevoerd op 3 oktober 1944. Maar uiteindelijk slagen ze er niet in om Overloon in te nemen. Ze zijn wel zo ver als de Pritter gekomen in Overloon, dat is niet zo ver van het museum. Maar door hevige tegenstand is het uiteindelijk niet gelukt.
Task Force Wempel plaatst een verrassingsaanval in de nacht van 3 op 4 oktober. Maar die eindigt door de sterke Duitse tegenstand en de Duitse mijnenvelden. Woensdag 4 oktober 1944 wordt het hardst gestreden. De Amerikanen slaan maar liefst 7 aanvallen af. De Amerikaanse artillerie schiet duizenden granaten af op het Duitse leger. Maar weer kunnen ze geen doorbraak forceren. Even ten noorden van de weg Overloon-Vierlingsbeek ligt kasteel De Hattert. Het wordt het toneel van een harde strijd. De tactiek van Wempel was, nadat 3 en 4 oktober de verrassingsaanvallen mislukt waren, om Overloon vanuit het oosten te benaderen. Op die route lag De Hattert, dat was een kasteel. Nou, op zich hadden ze al meer kastelen voorbij gereden op de weg naar Nederland. Maar bij dat kasteel zat Festungsbataillon X. En die hadden de beschikking over 2 vlak 88 mm kanonnen. Met bemanning erbij die daar goed mee om konden gaan. Dus op het moment dat ze vanuit de boerderij de Kikhoed naar voren reden, toen hadden ze binnen de kortste keren 13 tanks uitgeschakeld. Wempel vraagt om luchtsteun. P-38 Lightnings van de US Air Force bombarderen daarop met raketten het kasteel in puin en brengen de Duitse tegenstand tot zwijgen. Maar de Amerikaanse aanval is gebroken. Ook de volgende dag komt men geen stap verder. De Amerikaanse legerleiding besluit daarop de aanval op Overloon af te blazen. Zeven dagen felle strijd, erbarmelijke omstandigheden en een front dat muurvast zit. En grote verliezen voor de Lucky Seventh. Want tel maar na, 452 gesneuvelden, gewonden, vermisten. 35 Sherman tanks en 43 legervoertuigen. De eerste slag van de Amerikanen op Nederlandse bodem is uitgelopen op een grote teleurstelling. De Britten nemen nu de taak van de Amerikanen over. De Lucky Seventh wordt naar het tweede plan geschoven en verhuist naar de frontlijn bij Liesel, Meijel en Giensveen. Ook bij de Duitsers vindt een verandering plaats. Kolonel Walter wordt vervangen door overste Gulch en daarmee verandert ook de naam van de Kampfgruppe in Kampfgruppe Gulch. Generaal O'Connor van het 8e Korps heeft een nieuw aanvalsplan ontwikkeld. Dat noemt hij Operation Constellation, Operatie Sterrenbeeld. Dat bestaat uit 4 fases om dat Brückenkopf Venlo te veroveren. En die fases zijn dus genoemd naar sterrenbeelden. Castor, Pollux, Sirius en Vega. Nou, Castor is het eerste deel ervan en dat omvat de aanval en de verovering van Overloon. En generaal-majoor Whistler, die opdracht krijgt om die aanval uit te voeren, maakt er zijn eigen operatie van en die noemt die Operation Aintree. En dat is vernoemd naar een bekende Britse paardenrenbaan. Om het Duitse verzet te breken gebruiken de Britten een allesvernietigende methode. De Creeping Barrage, oftewel de vuurwals. Op donderdag 12 oktober vanaf 11 uur 's ochtends bestoken de Britten vanuit het noorden ter hoogte van Stevensbeek met 68 kanonnen en zwaar geschut onophoudelijk de Duitse stellingen voor Overloon. Vanaf de Radioweg, Lactariaweg en de Mullumse Dijk laten de Britten hun enorme vuurkracht gelden. De hel is losgebarsten. Om precies 12 uur 's middags zetten de Britten hun beruchte vuurwals in beweging. Onophoudelijk schieten ze hun dodelijke ladingen af. En om de 5 minuten schuiven de inslagen 100 meter verder in de richting van Overloon. Daarachter kwamen de Britse infanteristen naar voren. De artilleriebeschietingen die schakelden met name de mijnen die daar door het hele terrein waren ingegraven door de Duitsers uit. En zo kwamen ze steeds verder naar voren. De Duitsers waren toch wel zo goed ingegraven dat sommige eenheden het toch overleefden. Met name bij de Pritter kwamen de Britse infanteristen daarachter toen ze die op 150 meter benaderd waren. Hun dachten dat de
Duitsers toch wel over het algemeen wel uitgeschakeld waren. Maar toen ze dat stukje bos betraden, toen werden ze toch wel enigszins verrast door de groepen van Houtman Paul, die daar toch enige overlevenden hadden. En die dus de Britten op de korrel namen. Het is een inferno, een echt inferno. Het lawaai is oorverdovend en de inslagen zijn hoorbaar tot ver in Brabant en tot ver in Limburg. De vuurwals bereikt Overloon en gaat door. Overloon wordt bijna compleet verwoest. De Britse infanterie zuivert vervolgens het dorp van Duitse scherpschutters door het huis na huis, of wat er nog van over is, te controleren. Op zaterdag 14 oktober is de omgeving van Overloon geheel gezuiverd van Duitsers. Overloon is vrij, maar het heeft een enorme prijs betaald. Het front verplaatst zich naar het oosten, richting de Maas, maar ook naar het zuiden, richting Venray. Hier bij de Lobeek, de natuurlijke grens tussen Overloon en Venray, vindt een enorme strijd plaats. Dit monument met de Britse militair herinnert eraan. Maar hoe kan het dat een relatief smal stroompje als de Lobeek zo'n ontzettend obstakel vormt voor de Britse militairen? De zware regenval heeft ervoor gezorgd dat de Lobeek uit zijn voegen is gebarsten en op sommige plekken maar liefst 6 meter breed is geworden. Bovendien hebben de Duitsers in dit gebied veel mijnen gelegd, zelfs in de beek. Aan de Lobeek zijn hevige gevechten hebben zich daar plaatsgevonden. Het werd naderhand niks genoemd de Bloedbeek. Zelfs op de bodem van die beek lagen de mijnen. De Engelse aanvallers probeerden uiteindelijk met baliebruggen over deze beek te komen. De eerste brug was meteen een mislukking. De eerste tank die er opreed, die kiepte meteen om. Een stuk verderop hadden ze meer succes. Ze maakten gebruik van houten blokken, waardoor de brug wat verstevigd was. Uiteindelijk is het daar gelukt om de eerste tank over te zetten en konden uiteindelijk de infanteristen ook over de Lobeek komen en richting Venray gaan. Venray krijgt het zeer zwaar te verduren door continue Britse bombardementen en raketaanvallen. De inwoners en evacuees zijn ook aangewezen op schuilkelders, onder de kerk, onder kloosters en onder de psychiatrische instellingen Sint Anna en Sint Servatius. Hier in de kelders van Sint Servatius verblijven maar liefst 4000 personen, mannen, vrouwen, kinderen, op elkaar gepakt en hopend dat de bevrijding heel snel zal komen. Pas aan het eind van de winter zal de bevolking dan eindelijk kunnen terugkeren naar huis. Nou ja, naar huis, Overloon en Venray zijn niets anders meer dan een compleet verwoeste wereld. En in die wereld moeten we weer proberen een nieuw bestaan op te bouwen. Dat het bevrijde Venray toch frontstad blijft, is te wijten aan de plotselinge annulering van Operation Constellation door het geallieerde opperbevel. De geallieerden hadden 2 prioriteiten. De Peelmaasregio met de brug over Venlo en West-Brabant met de Scheldemond bij Antwerpen. Eisenhower, die uiteindelijk het opperbevel had, besloot dat daar de prioriteit werd gelegd moest worden. Al die tijd, na Normandië, was er nog steeds geen groot haven bevrijd aan beide kanten van de oevers. Dus grote transportschepen konden daar niet binnenvaren. Dus geen grote transportaanvoer, dus achterstand aan de front. En dat had Eisenhower eerst bewerkstelligen. En daarna kwam de Peelmaasregio en Brugge Venlo aan de beurt. Op 16 oktober, 2 dagen voor de bevrijding van Venray, ontvangt Montgomery de brief van Eisenhower. Met tegenzin past Montgomery zijn plannen aan. Met als direct gevolg dat de regio Venray veel langer dan gepland frontgebied blijft. Hoe is het intussen met de Lucky Seventh? Op het moment dat Operation Constellation wordt geannuleerd, zijn zij verantwoordelijk voor een gebied dat door eenzelfde Peel Swamp wordt genoemd, het Peelmoeras. Tegenover Amerikanen liggen de eenheden van de 344e divisie van Gulch. En die hebben ook al tegen de Britten gevochten bij Overloon en Venray. Nu worden die versterkt
De 47e korps van von Ludwig. En die gaan in de ochtend van, vrijdagochtend van de 27e gaan die opeens fel in de tegenaanval. Amerikanen worden volledig verrast, hebben dit totaal niet zien aankomen. En toch weten ze nog redelijk stand te houden. Maar er breekt enige mate paniek uit. Dus er wordt hulp gevraagd. En die hulp komt van de 15e Schotse divisie. Maar waarom niet juist hier die Duitse aanval, hier in dit moerasgebied? Daar zijn verschillende theorieën over. Nou, de aanval van de Duitsers bij Meijl richting Helmond, 27 oktober 1944. De Duitse inlichtingendienst wist dat aan de andere kant van de Noordervaart, dus aan de kant van Meijl zullen we even zeggen, daar zat de 87e verkenningseenheid van de 7e Panzerdivisie. En alleen die 87e verkenningseenheid die had de taak gekregen om een Z-vormig front te bewaken van de melkfabriek in El, helemaal langs het kanaal richting Nederweert, van Nederweert langs de Noordervaart richting Meijl en vanaf Meijl langs het Deurneskanaal helemaal tot in Deurne, IJsselstein. Dus een Z-vormig front moesten de mannen van de 87e verkenningseenheid verkennen en dus bewaken. Sommige posten zaten 800 meter uit elkaar. De Duitse inlichtingendienst wist het natuurlijk en vandaar dat was een van de redenen dat ze daar aangevallen zijn, bij Meijl. Ze vielen niet alleen aan bij Meijl, maar ook richting Ospel, richting Nederweert en richting Weert. De 7e Panzerdivisie heeft op 4 manieren de Duitsers kunnen stoppen. De eerste manier was door 2 commandoteams samen te stellen en de spoorbrug en tegelijkertijd dus de verkeersbrug bij Kelp op te blazen. Zodoende werden de Duitsers gehinderd om op te trekken naar Weert. De tweede plaats waar ze goed werk hebben geleverd is bij Nederweert. Ze hebben dus door artilleriebeschietingen kunnen voorkomen dat Duitsers Nederweert hebben ingenomen dat toen al bevrijd gebied was. De derde plaats was in mijn dorp Ospel. Ospel hebben ze in kunnen nemen, de Duitse troepen van het leerregiment. Maar uiteindelijk heeft de 7e Panzerdivisie kunnen afstoppen aan de Geheugde. Dat is aan de achterkant van Ospel, tussen Ospel en de rand van de Ospelse Peel. Dat was de derde plaats. Van 27 tot 29 oktober hebben de Amerikaanse 7e Panzerdivisie stand gehouden tegen een enorme overmacht bij Meijl, Liesel en Deurne. Het hoofdkwartier van de 7e was gevestigd in Asti. Dit hoofdkwartier heeft niet ontruimd hoeven te worden. Sylvester, de generaal, de bevelhebbende generaal, is daar tot het einde gebleven. Wel zijn ze doorgestoten naar het Dennendijkse bos in Liesel. Toen kwam er gelukkig hulp, de 29e. Uit Tilburg, de 15e Schotse divisie en de 6th Guards Brigade, die hebben uiteindelijk de Duitsers terug kunnen drijven naar Meijl. Maar het is niet gelukt om Meijl in te nemen. Dat gebeurde later. Dus de 7e heeft daar, dat is dus de 4e plaats, enorm goed werk geleverd. Alles bij elkaar heeft de Lucky 7th in Nederland geen geluk gekend. Maar ze reverseren zich snel daarna. Vanaf 8 november zijn ze in Zuid-Limburg voor de nodige rust, training en aanvoer van verse manschappen. Op 16 december krijgen ze het bevel om spoorslags naar België af te reizen, de Ardennen. De 7e Panzerdivisie krijgt een revanche tijdens het Ardennenoffensief. Zij houden hardnekkig stand bij de verdediging van Saint-Vit en worden uiteindelijk de helden van Saint-Vit.
Daarna trekken zij door Duitsland naar de Baltische Zee, waar ze op 3 mei uiteindelijk in contact komen met de Russische troepen. En op dat moment eindigt de strijd. Begin jaren 50 wordt de divisie, de 7e Amerikaanse Panzerdivisie, opnieuw opgericht in Camp Roberts, Californië. Uiteindelijk worden ze niet naar de oorlog in Korea gestuurd vanwege het aflopende karakter van de oorlog en worden ze opgeheven in de herfst van 1953. In de loop der jaren is het verhaal van Lucky Seven gemythologiseerd. Het is een mythe geworden. Een verhaal dat uitstekend past in de Amerikaanse traditie van heldendom. Sowieso leest het hele verhaal als een spannend boek. Hoog tijd voor een Hollywood regisseur om daarin eens flink zijn tanden te kunnen zetten. Overloon en de Pilswamp zullen daarbij een belangrijk onderdeel vormen. Maar de vraag blijft altijd wat er gebeurd zou zijn als de Lucky Seven die eerste avond wel tot in Venlo had kunnen oprukken. Wat zou er gebeurd zijn als ze wel tot in Keulen hadden kunnen komen? En wat zou er gebeurd zijn als Operation Constellation nou niet was geannuleerd? Als. De geschiedenis zal ons nooit antwoord kunnen geven op die vragen. Feit is en blijft dat de Lucky Seven zowel hier in Overloon als in de Pilswamp een enorme strijd heeft geleverd. En dat verdient respect, dat verdient eerbetoon. Daartoe werd in 2008 dit monument op het Museumplein in Overloon ingehuldigd. Een eerbetoon aan hen die streden voor onze vrijheid en die hun leven gaven voor onze vrijheid.